Het is een samenwerking tussen de Universiteit van Aruba, de Universiteit van Sint Maarten en de Universiteit van Curaçao. En met deze universiteit hebben wij een entrepreneurship programma gelanceerd, een summer school van 6 weken voor studenten uit Sint Maarten, uit Curaçao, uit Aruba. En alle studenten zijn nu hier op Aruba en we hebben het programma. Dus we voeren het programma uit. We zijn afgelopen maandag begonnen. Ja, dus we zitten nu een week hier op Aruba. Daarna gaan de studenten weer terug en doen we de rest van het programma online. En in augustus komen ze weer allemaal naar Aruba en dan hebben we onze showcase day. Dan gaan ze presenteren aan de community, aan alle stakeholders, aan alle partners, wat ze hebben verzonnen eigenlijk als oplossing voor bepaalde problemen die leven in de communities. En wij hopen natuurlijk dat er uit een aantal van die ideeën een echt bedrijf gaat komen. Dat de next generation of Caribbean founders wordt. Als je succesvolle bedrijven wil bouwen, dan moet je niet wachten tot het bedrijf al voor een deel tot wasdom is. Maar dan moet je eerder beginnen op de universiteiten met de studenten. Want je ziet dus dat innovatie overal in de wereld komt uit de universiteit. Dus als je die academic founders een boost kan geven, ja, dan lanceer je daarmee een enorme reeks van nieuwe bedrijven. En dat wil je, want laten we kijken naar de economie van Aruba. Toerisme. Super succesvol. Is ook hartstikke goed. Maar ook een succesvolle economie moet kijken naar, wat wordt de volgende stap die we moeten zetten in onze economie? Niet anders dan toerisme, maar niet zo van, dit is in plaats van toerisme. Nee, daarnaast kan je ook diversificeren in je economie. En dat is wat we hier aan het doen zijn. Ik ben er heel blij mee dat tijdens het bezoek van de staatssecretaris dat zoveel leden van de regering hier zijn om met de studenten in gesprek te gaan. Dat is natuurlijk hartstikke mooi. Kingdom Startup Program é programa que aborda organizado da universidade junto com parte de representação de Islanan na Aruba e Curaçao. Met een programma caminda com jovens também junto de setting universitario e nanta sim basicamente como para botar entrepreneur, como para scale up, como para convertir a ideia de negócio e o tipo de programa aqui está muito importante para estimular nos jovens que não me ser empregado amanhã, pero porta doin de mesmo negócio, dus para assim aplicar o qual com nanta sim na universidade, knowledge general com nanting, pero também por de pensa como convertir essa ideia em uma ideia comercial e amanhã ora o estudo universitário, botar negócio, por começar negócio, você como manejar negócio e você como competir no mundo, vamos poner mundo de negócios, de uma economia que é inovativo, caminha com é uma que tem melhor ideia, não está adiante, então é tipo de programa aqui está sumamente importante para estimular nos jovens para ter entrepreneurial mind e nós estamos muito contentes com o tipo de colaboração que existe de caso aqui estamos junto com o Secretario di Estado di Holanda, também com a Universidade di Sint Maarten, Universidade de Curaçao, nós estamos 13 mais stakeholders junto, setor privado, setor público, tudo em benefício de nós jovens. Tá par de dias passados, mas escuta que está vindo também, perto hope leuk que está, para sobre, sempre nós está aqui na banda aqui de oceano e Holanda está toch pasteleu, pero do que tá programa que está colaborar entre full e kingdom, tá hope importante que tem renda voor die Holanda aqui também e staatssecretaris está envolvido com Kingdom Affairs, dus tá hope importante que eta que nós tem studianten, nós tem universidade aqui também, que tá traha riba problemanan echt die islanan mes. Dus met spera que eta sinha basta awe e tem bom vista riba que nós tá hasi nós studianten e institutenan aqui riba islanan. Hope die studenten que nós tem caba na Universidade di Aruba também, nanta entrepreneurs ding nan kier bira entrepreneur. Pero na universidade eigenlijk nós não tem programa que support is aqui full. Dus com o startup program nós tem tool
ayudan para llegar a goals de entrepreneurship durante la studie y hacer más suceso después. Y door que nos hace junto con el startup program, algo que nos por incorporar por el futuro del programa de la universidad mes. Tour e grupo nang ta presentar nang problema que nang ta tackle que solucion nang ting of que solucion nang ta pensa ribaje e cosmonta ku tour e guest nang ku te awo ku ta bai na tour e meso nang ting sun nang ting nang input tambe pung nang po yuda nang dus por ejemplo nos para na mesa ku studiante di Curaçao ku ta pensa riba traha blocking nang pa construction for the waste maar bis nang ke potabos nang po bai visita ecotech un rato pa sobre nang ta basic pa separation di waste kaba e bo po hai un bom vista ki material nang bo por usa e ki kon bo no por usa pa esaki dus na maniera pota staatssecretaris ting so entrada nang pa hina kuting hotiki plaka of pota ku otro hina nang ding politiek ku po juda nang ku development die solution nang tame dus ja eigenlijk orde nang tasali akinang nang mesteer tamas leoding nang development die solution nang. We hebben een website, thekingdomstartupprogram.com. Het is een vrij uniek programma dat we zo samenwerken in de Dutch Caribbean natuurlijk. Want we zijn echt op zoek naar die volgende leider, die volgende eigenaar van een bedrijf. Die ineens een probleem oplost waar we allemaal mee zitten. Met een oplossing die we nu nog niet eens kunnen bedenken. Dus het gaat echt over die creativiteit en the next wave, the next generation of Caribbean entrepreneurs.